Ik sta hier in de Hoge Raam in Zeeland en achter mij ziet u een pijp. Dit is geen gewone pijp, maar een zogeheten beaver deceiver. In goed Nederlands zou je hem damdoorstromer kunnen noemen, of beverdamdoorstromer. En die pijp die zorgt eigenlijk voor dat... Kijk, je ziet hier een hele grote beverdam, die heeft de bever aangelegd en dat verhoogt het waterpeil. En als wij dat pijl te hoog vinden, dan kunnen we met zo'n pijp erdoor eigenlijk, kunnen we dat waterpeil achter de dam verlagen. Kijk, het alternatief is dat je die dam weghaalt, maar die bever die kan zo in een nacht of in twee nachten weer een hele nieuwe dam bouwen. En dan blijf je aan de gang, dan blijf je continu die dammen weghalen. Het weghalen van beverdammen heeft dus geen zin en daarom heeft AMA's in Zeeland nu de eerste beaver deceiver geplaatst. De pijp heet zo omdat hij de draak probeert te steken met de bevers. Eigenlijk ben je die bever een beetje aan het foppen, want die merkt wel dat het pijl wat lager wordt. Maar goed, je moet hem zodanig construeren dat die bever niet doorheeft waar hij hem dicht moet stoppen. En dan hou je hem een beetje voor de gek. Vandaar het woord beaver deceiver in het Engels. De pijp is onlangs pas geplaatst en het effect daarvan verwacht Wolters pas in de zomer te zien. Overlast van de bever is nog goed zichtbaar. Hier zie je eigenlijk een opgang waar de bever vanuit het water het land op komt en daar in de mais verdwijnt. Je ziet heel duidelijk die sporen. Ze eten waterplanten, kruiden. In de winter vooral bast van wilgen en andere planten. Maar ze zijn ook verzot op mais. Zullen boeren niet altijd blij mee zijn? De eerste beaver deceiver ligt dus in Zeeland. Maar als het aan Wolters ligt, volgen er meerdere op andere plekken in Oost-Brabant. Maar op veel plekken dan vormt het wel een probleem. En daar moeten we dan een oplossing voor zoeken. Ik zal niet zeggen dat we alles op kunnen lossen. We moeten ook leren leven met de bever. En dat zal nog wel wat pijn geven hier en daar. Maar het alternatief is dat we alle bevers weer gaan uitroeien. En dat is volgens mij ook niet de bedoeling. Bever is eigenlijk heel goed voor de natuur. Maar ja, omdat we met z'n allen in Nederland op een heel klein stukje grond leven, dan wordt het altijd een beetje de mens versus de natuur. En proberen wij daar een evenwicht in te vinden. Nou ja, zo'n bever die zeven, dat is ook een poging om een evenwicht te vinden. Dus laat die bever lekker zitten, maar probeer de overlast te beperken. En zo zijn we op zoek naar allerlei mogelijkheden om samen te leven met de bever.